Vanaf komende woensdag geldt een importtarief van 20% voor Limburgse goederen die naar de Verenigde Staten worden geëxporteerd. En dat doet pijn bij een medisch technologiebedrijf zoals Medtronic, maar de schade wordt veel breder gevoeld, zo denken de Limburgse werkgevers. Ja, wij zien best wel wat partijen in de maakindustrie en in de food die heel veel in Amerika zitten. Hè. Partijen als een Canon of een Vostermans, dat zijn allemaal grote bedrijven die in Amerika heel veel afzet kennen. Los van direct denken we ook dat vanuit Duitsland nog wel wat overspeeleffect ontstaat. Vanuit de auto-industrie die ook hier effect heeft. En die Duitse automakers keken met afgrijzen naar deze beelden uit Washington, waar Donald Trump deze week importtarieven afkondigde voor de hele wereld. Met een aanhoudend vijandige houding richting de Europese Unie. European Union, they're very tough, very tough traders. You think of European Union, very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%. We're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Wat de exacte schade zal zijn voor de Limburgse economie, vindt het LWV nu nog lastig om vast te stellen. Ik heb onderzoeken gelezen vanuit de Belgische Limburg, zeg maar. Die schatten de last van de importheffingen nu al op bijna €1 miljard als Belgisch Limburg. Ja, wat is het effect voor Nederlands Limburg? Dat is nu nog heel vroeg. De importtarieven voor goederen uit Azië, en met name uit China, zijn nog aanzienlijk hoger dan voor Europa. En daar liggen volgens het LWV kansen. Limburgse producten zijn kwalitatief goed, waardoor een alternatief vaak lastig is. En vergelijkbare producten uit China krijgen nu te maken met nog hogere importtarieven. Ja, dat is misschien het geluk bij het ongeluk, dat met name het oosten lijkt harder geraakt te worden door de tarieven. Hè. Dus daarom hebben we ook binnen VNO-NCW gezegd, laten we eens even het speelveld overzien voordat we hier iets van vinden. Maar vooropgesteld, ik denk dat ter handelsoorlog, daar is niemand bij gebaat, want een oorlog kent in de regel meestal 2 verliezers. Wie wordt het meest geraakt? Ik denk dat de vraag eerder is, wie wordt niet geraakt? Volgens mij wordt bijna iedereen keihard geraakt. Van maak tot food, tot chemie, alles heeft wel last van deze importheffing.